Ik ging natuurlijk net bij voorbaat uit al rekening van dit en dit en dat. Stel dat we een wedstrijd verliezen, komen we dan de doelsaldo door? Nee, als de wedstrijd begint, dan was het binnen. Jo Gerrit, docent Kerst Visser, gaat er vol voor, want het is weer de tijd van de eindexamens. Op het Lauwerscollege in Kolm binnen ze, liek in de rest van het land, wel los. De wiskundedocent had vertrouwen in zijn leerlingen. Nou, de leerlingen binnen wat mij betreft wel klaar voor. Ik mag graag in sportmetaforen praten. En de voorbereiding is nog best. Alle vaardigheden en skills die zitten erin. Het is nu een kwestie van onderhouden en dan naar de finale toe. En ik denk dat iedereen er goed klaar voor is. Ze hebben goed begaan, ze zeggen er scherp uit. Ik ga geen enkele zorg. Toons aan het begin van de middag hingen de leerlingen van VMBO basis en kader haar een digitale Nederlandse examen erop zitten. En dat wie een opluchting. Het ging wel prima, alleen nog dat wie wel een paar teksten waarvan ik dacht van, nou ja, het is wel een beetje moeilijk, maar voor de rest ging het wel prima. Nou, ik vond het op zich wel goed gaan, maar ze gewoon een beetje rustig gewoon waren en goed lezen natuurlijk. Ja, en het goed luisteren. Maar ik vond het op zich wel goed gaan. Wat vind je ervan dat het alle keer op de computer kan? Nou, het is wel apart, omdat ik zeg maar van bands af aan dacht ik van, nou het is al je op papier, maar dan zit je op school en dan krijg je niet te jaren, ja het is al je op de laptop, dus dat is dan weer heel oors. We hadden ik van al je dingen op papier onleerd, dus dan moesten we nog even oorschakelen van ja, zo moet het op de laptop doen en zo net. Dus dat wie wel even een dingetje, maar voor de rest, het is wel prima. Ik voel met name het voordeel van een online examen dat je per vraag eerst. Dus ik ga net het oordeel door de volgende vragen. Dus toen kreeg ik geen stress van, goh, die snap ik net. Dus dat vond ik met name wel het fijnste dat het online weer is, zeg maar.